buiten, dan langzaam omhoog. Tjepkema, nou haal die vrouw in een bordje op mijn 80 erop. Waarom is dat? Ja, volgens mij dat zit ik bij de dik in het werk, hè. 80 is prachtig. Dus dat zullen ze hier voor trots zetten. Het leuk ik wat mooie leeftijd te krijgen. Zo kennen. Bij juist de 80 worden. Nou, en dat is prachtig. En nog altijd fanatiek trainer. Nou, fanatiek trainer. Fanatiek, ja, nee, dat kennen we hier net. Want hoeveel jaar doe je dit nou al? 42 jaar. Ja, maar net met hun, hè. 22 jaar met hun. En daarvoor mijn jeugd en mijn woorden en zo wat in. En hoe is het met de conditie? Nou, het wordt er net beter af. Nee. Everybody, let's get into it. Get started, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's go. Wil je hem heel even stoppen? Ik wil eigenlijk wel even wat weten. Wat voor een trainer is die Tjepkema nou? Een hele fijne man. Ja, hij is er altijd. Hij is heel positief. Weer. Hij is er altijd. En dan komen wij ook, hè? En dan laat iedereen in zijn waarde. Ja. Ja, of je nog hard loopt, niet hard loopt. Hij is altijd blij met ons, blij met hem. Ja. En een hele bescheiden man. Draven we jou nou zelf ook naar Wolles? Nee, sinds oude maantijd moest ik hier klachten met de reg en de bik van de scanwest. Ik mag net meer dragen. Maar ik mag wel rennen en rechtop staan en maak geen probleem. Maar je mag zelfs net meer draven? Nee. Maar je liet dit nog net los? Nee, nou ja, dat komt omdat zij mij net laat laten. Het is een beetje van beide kanten. Er bent een soort van deze groep die zegt, als hij ophoudt, dan houden wij ook op. Dat zaait wel wat. Misschien houdt ze net op, dat maakt je net wel misschien. Maar dat zaait wel wat, dat zeggen ze. Het is droog. Maar en wij hebben wij nog een programma. Of Ja. niet? Gist maar eens mee? Ja, Oké. ik ken. Dan Nou. Maar we hier een winkel en we hier een stoffenwinkel. En mijn Jan, dus we hier van het griepen waar we maar wonen. En van ik getrouwd ben, toen zei ons heid, toen ik het zakken bereiden. Ik koos zo volle zakken bereiden ook voor van mijn man en ik kreeg gratis. Nou, ik ga me wakker bereiden. Hier een hele grote zak. Ik denk dat het er nou wel een paar van had. Dus ik ben hier 2 maanden of zo, 2 hele maand ongeveer. Alle dagen er even om. Ja, even. Ja, want mijn jaren, ik moest wel zeggen ze me nou, wat maakt dit nou? Wat had dat nou voor zin? Had helemaal geen zin. Maar je leidt je er wel even op. Maar zin had het net. Je kunt er net meer mee fietsen, denk ik. Nou, mijn band me lek, als je het wel kent. Ik heb vorige week in Utrecht geweest. En daar waren die Noordse jongens, Arne en Carlos heten ze. En die hadden dus dat boek uit jongen en die bereidden kerstboom in mijn Noordse patronen. Nou, dit ben ik nog net ontdaan. Er zitten 2 kleuren in. Dat ik ga me eerst maar bij 2 kleuren. Hoe lang doe je dit al? Ik, een week nog maar. Ja, dit al. Ik bereid je het ook wel volle langer. Maar met deze kwarte pen, ja, een week. En dat is eerst ook oefening. Want ik zit wel gauw eens even zat te doen. Want dan denk ik die pennen beet houden. En dan heb ik nou was de neiging, dat valt nog wat aan. Dan heb ik die ene pen maar wat te lezen. Maar dan wil ik al met mijn €4 gaan. Want je bereidt je dit met 5 pennen. Zo, je hebt 4 van die kwarte pen. Dus en dan, normaal, als je zakken bereidt, je hebt 4 pen. Maar nu heb je 5. Dus dan heb ik soms al niet te lezen.
Maar dat leert wel. Dus alles is te leren, ook al je als oud bent. Eigenlijk is het nog heel mooi bereid, hè, zo. Insteken en zo. He, zo. Insteken en dan haal je met de zat erop. Zo. Nu ben ik alweer een beetje aan het uithalen. Trot praten gaat het mis? Ja, ik maak mijn gedachten er meer bij horen. En bij het patroontje en zien, maar dat komt wel. Ik kom wel klaar, hè?